En dat we bar a personeel voor Subesco, hem Suriname, Cup getreden, Kerpalani, MTM, Tomahawk, vertegenwoordigers van alle politieke organisaties, maatschappelijke groeperingen en alle de studenten ook to involven met die na het decaloog. Afgestudeerd van decalogische faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschap. Master in decalogie. EKG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. In uw EKG-programma. Tabadek. En er ontstond plotseling een vraag. Dat zij eigenlijk, zijn het jeugdvertegenwoordigers, jeugdambassadeurs of zijn het beleidsvertegenwoordigers op het jeugdniveau? Zo, baka die den UN, SDG, jeugdambassadeurs, Charmaine Panza, nanga Sifren Hamme, beko uit een actie de jongeren, dat ze rustig naar school moeten gaan. Taki dem guasiko, den nom go protesteer mo. Zo, ze moeten niet naar die protestactie, maar ze moeten naar school. Zo. Wat heb je berekend, Taki? Dat toen om eens maar bij Fransen de wenkbrauwen. Tak Shana San, na geen brood, geen school. Of geen brood, toch naar school. Of Sane eigenlijk zo. Maar te jaren over de SDG. Dan aan de sexual diseases that get nee. Na sustainable development goals. En look hoe is na decologie, a faculteit der decologische wetenschappen. Dus dat we brokengi. Dat na eigenlijk den doelen die de gesteld door Verenigde Naties, per eigenlijk userevi inom de moro in afilm, in tantranga, sustainable, dat want taki am guanga langa, het moet duurzaam zijn, ontwikkeling, development, zo, je leest a tekening, zo. Wel, ik heb berekend taki, lek van heer Hammen, dan mevrouw Panza, begeef aan, dan heb berekend dat een vraag gesteld, is er geen armoede? Kijk om je heen, heb je armoede toevallig gezien? Is er honger aanwezig? You meet nanga angry, want if angry keer you in kier en bakka. Ook de vele thuislozen en werklozen, die ook nog zitten te bedelen overal om voeding, ben de wasan sa de accident Sustainable Development Youth Ambassadors, dat fawaka nanga a development dape, a sustainable angrisei teke den zo. Dus de vraag bent dan, zijn het jeugdvertegenwoordigers of beleidsvertegenwoordigers op het jeugdniveau? Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En juffrouw Tak, wij zijn niet bang voor tante Lilian. We zijn niet bang, we zijn niet bang, we zijn niet bang. Wacht, ze zijn niet bang voor tante Lilian. Want desondanks een vraag ben verreisd. Taki ala mi vinger na mi wijsvinger. Wakti, ala je vinger. Naar uw wijsvinger. Dan met welke wijsvinger heb je gewezen naar die ingebreken stelling? En met welke hand heb je die ingebreken stelling dan getekend? Prinses Fiona. Zo. We arkeologie, luister, hoor, begrijp, kijk en staver. Baka die wan protestdemonstratie bij de aangekondigd over een verslechterende economische situatie in Akondre Isle of SME Suriname per wetang. Dan ben je meer tak wan bedreiging ben komen te wanen. Kom je de leerkrachten taki. Er zullen disciplinaire, arkieboen is zo'n mooi woord hè, disciplinaire maatregelen worden getroffen tegen leerkrachten die de school verlaten om te gaan protesteren. Zo. Wij nou maken aan het woord meneer Lisdek. Meneer Lisdek tak wakti samsa. Itotomi. Itotomi.
Adag luister, dat na zo'n Lisdek Taki. 2 keer heeft hij al gestemd voor de nationale ja, voor NDP. Amatak dus, aman doe mee. Na meedoen. Meedenken en meebeslissen. En het volk heeft meegedacht. En het volk heeft dus daarom meegedaan. En het volk heeft meebeslist dat zij gebeurt dat uno acceptering. Zo, uno op den body. Je leest een tekening en valvo. Ook toe mevrouw Reshma Mangret, voorzitter van de BVL. En als je weet, BVL is niet de bond van lesbisch. Nee, is de bond van leraren. En als niet alle luie Surinamers, of niet omdat ze lui zijn, waren ze daar. Nee, maar associatie van leerkrachten. Zo. In Suriname. Willem Gebreken Taki. Zij herinnert zich nog dat we in een democratisch land wonen. En daarom alle leerkrachten die ook in die winkel stappen. En hetzelfde zingen van voel je het? Aiba, ik voel het, want Isaba, apatu mayonaise. Hey, Aiba, ik voel het. Awasabe Sergi 1750, woi. Aiba, ik voel het. Hoeveel kost het nu? Horen, gimme. Hey, 2250. Voel je het? Will, and come back again. Zo, dat ben de Sukrusani in de tijd, hè. Als je 90s kids bent, kijk je die pokoe aiba. Ik voel het zo. Dus ook toen de leerkracht is in een sukursani pokoe dat aiba. Ze voelen het niet te zuinig. Dus dan mevrouw Mangret tak luister. As an power to the people and the people have the power. Daarom ik like van Bob Marley betak en get up. Stand up, so. Don't give up the fight. Je leest een tekening en volvo. Dus dan mevrouw Reshma Mangret, like voorzitter voor ALS en BVL, begin melden dat de wani de kan sek de vinger going one leerkracht in richting zo. Dat je mag stellen op die akuf kafisatie. Je leest een tekening. Tapadek. En dat lijkt decoloog voor een faculteit der decologische wetenschappen. Dan maar bij Barwa Bigisma. Appartement. Officieel de oudste dekkelist die er is. Want ze is vandaag jarig. En anno 10, anno 15, anno 20 verder. Nu kunnen het jaar afrouw tap die idee. Nou, ik de Bigisma of me. Oma yet later mers ya na sem oma sabe ser de sweet brede dape na shell ya na sem oma later di be kriwa love de afkati kantoro jay na foto ano grap je na maf Helen later getrouwd Ooster na Otmar later en Schuiver na Frank oké, die begreep zo 10 jaren zijn kinderjaren maar oma yet later. Hartelijk gefeliciteerd. Nanga neuken tek jardisi. En is op tak adjinjabiri. Misref moest door het later. Ja voor nak oanslok appartement. Zo. Ook namens Marlon Hitset gefeliciteerd. Tapadek. En om eens maar die volk de ontwikkelingen tap applein is de Sitak Anno Koti schijn. Want iedereen die dat voelde was opgeroepen. En miskrekie, want weet je wie als eerste daar was? Dus nou is nee, even serieus. Kom ze nou big up die Pakito alvast. Zeiden omdat Luko. Wist van of wat? Heel spontaan. Toch netjes met alles als aan organiseer. En een bakapis van dat na appartement wacht je tak over aan dat toe. Maar een heer hoofdoorzaak ben de. Een situatie dat pe. Na een kasreserve schandaal. Na een vraag die ben gesteld. Niet pe a money de. Want die tak a money dan a money van kondre. Maar die tak pe mi money de. Want dus maar was pe den money sa de be pot na een bank. Schuiver. En die bank had het gezet als kasreserve. Bij de moederbank is abasan toch zo. Wat im gebreken taki. A effect. Voor de ontwikkelingen. Dat liefes water in anabolindo kondre in Suriname we bedoel. Dat ka koef kafisatie kon de compleet en ik schrok. Wie was als eerste daar op het plein? De politie. Mi denk sang? Werkelijk, de scooter aben tranga jong. Dus Pakito doe een oproep. Kom alles maar de vieren in de zakken. En wie was als eerste daar? De politie. Zo. Maar im gebreken taki. De rode draad er doorheen. Tak akuf kafisatie. In asernanatie. Als gevolg voor a centrale bank van Suriname situatie. En mek tak a plein ben druk. Fully loaded. Tovenaarsref ben jij na die piebribatori arkisi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan.
personeel van Subesco, Hem, Suriname, Cupke Trading, Kerpelani, Jebribi, om mijn verpleegsters bendappe, de leerkrachten nog bij ontbreek, studenten van de middelbare scholen takwa zijn hier hoor zo. Meneer Diana Dwarka, geef aan, tak afas van akondre e draai no de na Orno Bundesliga. Mevrouw Mangre bet dekatori aan, maar tak zeep zijn eigenlijk in a sector na de leerkrachten. Wan cardioloog, dan want tak wan datra say lukuyu ati, en ook toe geef aan, tak no de wai des manoman te king moro. Zo, in plaats voor des ma bij dresi, da bif bij nyang, dus akkeus sa des meemeki, naf overleef, des noos guanga siki, maar na wan spambere, maar zeep, say na kondre eigenlijk jongens. Zo. Maar de boodschap vanuit het volk was overduidelijk voor de mensen die het wilden begrijpen. Maluku in alibi, in normaal wiki wa man san no esribi. Je moet het een keertje proberen hoor. Iemand die niet slaapt, toch? Dan tap je eigen gewoon. Dan probeer weekend. Zo. We arki luku si. Luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. Aboskopu vanuit afvalk ben dit duidelijk. Tak te atori etaki. Pe akrutu ekoti na in bigi osof kondre. En niet in een persconferentie. Ook toe afvalk geef aan. Tak zij gebeur. De no acceptering. Zo. De no de eens na een situatie tak akoers e play Spider-Man. En de was dat precies zo gebeur. Maar hem geberekend taki. De boodschap was niet duidelijk voor Melvin. Dus kijk, kijk, soms kan je het begrijpen, maar soms is het ook moeilijk. En de boodschap was te moeilijk voor Melvin Bouva. Naar zeggen voor Melvin Bouva, nee, geen jeugdvertegenwoordiger meer. Hij was een beleidsvertegenwoordiger op het jeugdniveau, maar nu is hij officieel, nee, dat is hij al 10 jaar oud, toch op, man. Maar ik kan verkeerd zo denken. Sorry, pardon, kan gebeuren. Een mens is fout, een fout is menselijk, aardje. Naar zeggen voor Melvin Bouva, ondervoorzitter voor Biggie Osof Kondre, de afvallig aan manifestatie. Het was dus, hij had wel meer vele mensen verwacht, want hij dacht van, kijk, zie, ik hoef Aprodowaka bij druk. Zie, Aprodowaka, de man zelfs krijg je van Aprodowaka. Want men had niet zoveel mensen op de been verwacht naar Aprodowaka en Aprodowaka bij druk. Dus daarna zeggen voor Melvin Bouva, dan had hij wel verwacht dat aan de hand van een aantal organisaties, dat er heel veel meer toch meerdere mensen daar zouden zijn. Zo. Maar, ik heb berekend dat hij zocht een boodschap erin. Hij zocht een visie erin. Desnoods een wallappa met een gele staart. Wanneer zeggen voor Melvin Bouva, dan heeft hij de boodschap gemist. Het was wel het democratisch recht om de mensen op te roepen, maar hij zat te luisteren en hij heeft de boodschap niet begrepen. Zo. Kijk, je hebt bepaalde rijen in de klas, hè. Soms zet je vrouw je vlak voorop. Wanneer zolang je in een klas en zit iemand vlak voor de je vrouw zitten, is het de hinderlijkste. Je sabi de binnen lat bereik. Zo bij elkaar vroeger. Binnen lat bereik. Je sabi. Dus we weten niet in welke van die rijen Melvin zat. Je sabi met alle respect. Maar je sabi, als hij de boodschap niet heeft begrepen, dan was de boodschap misschien niet fijn. Begrijp je? Nee, dus in een salibidair. Dus kan je nog begrepen was aan. Dan kan dat boodschap nog binnengeven. Maar overduidelijk geeft Melvin Bouva aan dat bij hem de boodschap niet is aangekomen. Hebben we een andere messenger nodig met een input in zijn output, begrijp je? Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En Saritori kon gebeuren. Want in een weekend dat u kon kies toe verkeersdoden. Dekke Willem zingt dat one taki tak toesma komt saabigi faya in a verkeer. En dan mijn actiemisreflex namang. Wat moet er nu gebeuren voor u pak asas aan wat a verkeer voor nu koluku dodelijk moro een oorlog. Of heeft ze eigenlijk in a konde zo. Dit. De politie van Albina kreeg zaterdagavond een melding van een aanrijding tussen 2 voertuigen te Alfonsdorp ter hoogte van kilometer 126. De mede-inzittende van 52 jaar, Ludwig Karwafodi, overleed onderweg naar de RGD-poli. Uit het politioneel onderzoek blijkt dat de 2 voertuigen over de vermelde straat reden. Ze reden vanuit Albina. Dus die daarmee door het Alfonsdorp, op de gegeven moment, dus plotseling zo, de gebeurde een taxichauffeur die uit de andere richting reed met mede-inzittende was voorrijder en toen dicht naderde, dat is hij amano bij mijn remmoro. Dus dat heeft gebeurde een takte pet bumper, is hij toch te een pet bumper. If je in een haas in een pet bumper, in een rijd toen zit er dat je pet bumper, in een kan
bumper kleven in een bepaalde snelheid. Zo, dus hem gebruiken dat zo een aanrijding kon ontstaan. Zondag 16 februari is een 19-jarige bromfietser na Showkluis om het leven gekomen bij een aanrijding op de kruising van de Jaggernaut-Latmonstraat en de Koesewijnenstraat, jongens. Zijn gebeur, jongen. Jammer genoeg, jongen. Zo, een bromfietser is lompsa afaya. En daarom met de verkeersregels de, na verkeersinfrastructuur de, sa eigenlijk moest letten erop dat je no door in een situatie die. Dus dat hem gebeurt dat een 19-jarige jongeman die stapt op bronfiets. Een man bij reepsa en doordat een man kon reepsa afaya is hij met het noodlottig gevolg. Van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden en wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Tapadek. Hi semba boko pondom sabira good. Haika. Tapadek. Wel, ano in foto was aan het gebeuren. Als aan na jugu ala sei. Maar de politie schiet met traangas op illegale garimperos. De manjanya garimpo. Sorry, garimpero no skenta kunada. Dan attack de man weer de next. Maar, Arki, de politie schoot gisteren met traangas op illegale gouddelvers. Want je gebruikt taki. De politiecommissaris Ulrich Chilipsi voor regio-commandant Midden-Suriname. En bevestigt dat werkelijk waar verdachte Kokolokolo aangehouden. Omstreeks 7:30 deed de politie surveillancewerkzaamheden op verschillende plaatsen waar illegale goudzoekers zouden kunnen zijn. Zo. Zij ontvingen omstreeks 8:30 een melding dat kwam toe Pokunoku, Garimpero, Ukemang, binnen naar Royal Hill. Ter plaatse bleek het te gaan om meer dan 50, dus morelijk banku elebere. Ukemang, binnen dat is zoekla cel ago, toe je begrijpt wat ik bedoel. De groep was verspreid. Het leek wel een anti-dengue-campagne. Want terwijl de mij spoit a Aegis Egyptus miskuut kier jij na foto. De mango zit dat malaria de uitgeroeid. Maar ja, want to boom biji maskita. En a maskita nee, de na go to kita. Zo, aardig is gebeurd nog. Dus heb berekend taki. Er zijn in totaal 11 traangasgranaten afgevuurd. Waarna de Garimperos zijn weggerend en geberekend taki. De Royal Hill werd zo vrijgemaakt van alle de Elingbere Pokunoku die binnen daarbij aanwezig. Omstreeks 9:30 is een 10-tal poknokkers aangehouden in de Mayo-mijn, dus Etewa-mijn de Sademango on Poknoku Amen. Zo. Dus de politie heeft traangas moeten afvuren om illegale gouddelvers weg te jagen. Agitling na ding, maskita de gospoi dape. Je leest haar tekening en valvo. Tapadek. En takatorikba. Taki 10 jaren zijn kinderjaren zo. Maar oom Aleke Alex Band uit Para vierde in het weekend zijn 100ste, en dan nu kan ik het 100ste verjaardag zo. De DC van Para, Armand Jurel, overhandigde op de jaardag namens de president en zijn echtgenoot de gebruikelijke enveloppen met inhoud. Opa Alex is geboren op Valentijndag 1920 in het district Totnes. Geboren romantisch aan Krontol. Je begrijpt wat ik bedoel, toch zo. Als 8ste kind uit het gezin van 10. Dus is dat toen de coronavrouw nog bij mij grap. Is dat bijna productie. Maar even, alle de echte corondames, every day nou, Jeremy, zo, corona is klein, maar prettig, zo, aarkies, gebeurt nou. Willem Sabi, hij heeft 5 jaar gearbeid bij Bruinzeel Suriname Houtmaatschappij NV. En daarna in dienst getreden bij het ministerie van Openbare Werken, waar hij 17 dienstjaren maakte in de functie van opzichter tot zijn pensionering, zo. Hij bleef hierna niet zitten en was tot zijn 95ste jaardag meubelmaker. Nee, even. Kom herhalen, pis dus alla de young boy voor die zitting. Hey, Arkino. Hij bleef hierna
niet stilzitten en was tot zijn 95ste jaardag meubelmaker. Zo, hoor eens even, Arkie. Nee, even opa, kom je maar hier terug, want kan dit denk tak na hoeklandmeter. Arkie nou, opa Alex is gezegend met 12 kinderen, maar met gelijk qua 11-tal waardoor de nog afvoeg afgepleegd buren, van wie eentje er niet meer is. Jammer, Saritori. Hij heeft 7 dochters en 4 zonen. 53 hij 53 kleinkinderen en 78 achterkleinkinderen en 6 achterkleinkinderen. En mooi cijfers zeggen hoeveel 6 Arkino. Dus vanuit abdecologisch faculteit. Dat wist als een Luco Latino's wegens uitdrukte. Maar dat toch weer versteert. Opa Alex bent te paradape met zijn 100ste verjaardag. Want jullie ook maar bent dama da para. Want u bent Aladdin bent Sam Sabi. Ze bennen van corona. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En dat one taki in para evolucatori bununus. Dat je Volvo taki. Volgens mij Chinso Biri kan die naar leiding. F10 so Biri die naar leiding. En no one probleem tak malan. Want some shit. Afas voor pot den buis. Dat er wel bepot dat buis. We kan ta Biri. Dat van waka. Dat de familie heeft me dappe. Sa odringa water. Dat heeft kaba water. Dat is de so Biri jere. So. Want ik berekend tagi, Marlon Aquarius Waterman Oosterling me bedoel. Nanga DC Armand Jurel Fupara samen begi a start zijn. Na a aanleg voor de waterbuizen dape commit plantage of ritong overtoom zo. Wacht even, was me den bel naf overtoom, if me no vergis me. So, nee, het kan zo zijn, zo. Maar Arkie Lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Na eerste versnelling, ram, zo, hoor. De eerste fase zal 10 kilometer aan buizen worden aangelegd, verdeeld over Overtoom, 4 kinderen, Suralco-weg, verlengde Koppieweg, Grand Creekweg en een verlengde Rijswijkweg, Bakhari-weg en Jamaica. Wacht, die Jamaica? Pe Jamaica dus. Zo. If you need it, he a tap. Dek Denis op depressie. Maar de bewoners van deze gebieden die in Para, Noordoost en Zuid liggen, hebben steeds gevraagd: tak, waar blijft dat water? Wel, ze willen het doen, TPL. Tot water komt TWK. Dus ik berekend dat hier, ADC, a districtscommissaris Mantje Armand Jurel Fupara geef aan dat het drinkwater nou essentieel zijn in de volksgezondheid, dat alles er namang kan beschikken over schoon en veilig drinkwater. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En hij reist vaak. Misschien een toerisme als daarom als bestemming, nee, niet daarom, dat is een andere, was daarom Mungra, zijn andere naam, zei we, oké, Arkino, zo. Wel, ik berekend taki, de vicepresident, de halve meneer voor de eerste keer, in plaats van de president, de hele meneer voor de tweede keer, zal de halve meneer voor de eerste keer, Ashwin Adin vandaag deelnemen aan de 31ste tussentijdse vergadering van de CARICOM staatshoofden en de regeringsleiders. De Canadese premier Justin Trudeau geeft aan dat in een tweedaagse topvisie Sahori in Bridgetown, Barbados, dan ook in geberekend dat hij moet tak over de verschillende staan gebeuren. In Canada kampt men met de protesterende inheemse, want daar heb je ook demonstranten die ook demonstreren tegen een treindienst die door haar lijn dwars door een congres. Zo is onze VP. Halve meneer voor de eerste keer zal daar zijn hoe vertegenwoordig een hele meneer voor de tweede keer. Je leest haar tekening en Volvo. Wel, ik berekend taki na Mimi Market aan de Anamoestraat nummer 63. Dat you is stop voor tek you egi mini donuts voor 100 ponnen. Want ik berekend tak dat je tek you mini at Mimi. Weet je zie. Ben de adekolo. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen,
eenvoudig, gezellig gezegd, in je AG-programma. Tapadek.